Nou, we gaan eens even proeven wat we hier in onze handen hebben. Mooi geur. Waar je op let is dat hij mooi smeedig is. Evert mag zich sinds een paar maanden de beste kaasmeester ter wereld noemen. Sinds afgelopen 2 juni in Frankrijk, in Tours, waar ik de wedstrijd als meilleur van Mouzé heb gewonnen. Hij kent dus kazen uit de hele wereld, maar nu is hij even in Zoeterwoude op een van de belangrijkste kaaskeuringen van Nederland. Hier liggen de mooie traditionele Leidse sleutelkazen. Rondom Leiden is natuurlijk een gedeelte van het Groene Hart waar mooie kazen, vooral boerenkazen, gemaakt worden. Die van rauwe melk gemaakt zijn. En traditioneel zijn natuurlijk de laatste sleutelkazen. Maar de echte boerenkaas en het vakwerk dat daarbij hoort staat onder druk. Ja, op dit moment zijn er maar 72 boerderijen, ongeveer 72 boerderijen die nog echt boerenkaas maken. En dat het zo slecht gaat met die boerenkaas komt eigenlijk door de consument. Over het algemeen wordt naar portemonnee gekeken. Het gemak van een plakje kaas, blokje kaas uit de supermarkt vandaan. Sinds kort staat het maken van boerenkaas wel op de lijst van immaterieel Nederlands erfgoed. En dat is positief, vindt Schoenhagen. Het is een product wat bij de traditie van Nederland hoort. Dat zijn eigenlijk de 3 mooiste kazen in Nederland. Dat is de Leidse sleutelkaas, die al sinds 1100 gemaakt wordt. De Boerengoudse kazen en de Edammerkaas. Die bestaan al sinds 1600. Het zijn kazen die natuurlijk wel een heel mooi visitekaartje zijn voor Nederland. Dus traditioneel geproduceerd. En zolang er nog steeds boeren zijn die het kunnen en willen maken, zou ik ze heel veel steunen.